Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal vanuit het museum in Jennewaard. Het plakdeetje wezen matten om de verhalen hoe de geschiedenis te jaren en te zien. En de historie, daar doeken wij vanzelfs ik weer in. We gaan waarom naar het moment dat er oerstapt waren van katoenenzeilen naar dakronzeilen. Ja, dit is katoen, dit is ik katoen. Dit is dakron. Nou, dan kerst het wel jaren het verschil. En dit is nog een vrij soepel dakron. Maar de huidige scootjeszeilen, die binnen al van dat knetterdoek. Ja, knetterdoek, haast meer daarover. En we gaan vanzelfs de valkjeszeilen. Oei, oei, wat spannend. Allemaal een mooie van de wien, je ging naar de boei. Helemaal aan je stil. En 18 man kwam van met de hele vloot, die kreeg wien. En twee heel nieuwsgierige gasten hier in het museum. Klaas Westerdiek, de jongste zieler in deze competitie, maar misschien wel ik jongste zieler eer. Ooit begon, steeds maar, als skipper. En Allard Sieberda ken ik toch mij rjocht wel een senior nemen. En net meer actief in de zielerij, maar wel jarenlang in de IFKS. En ik nog een aantal jaren in de SKS. Welkom. Dank je. Als skipper van het Jereveen-doel, hè? Eerst. Ja. Ja. Ja, dat is weer een hele belevenis. Dat weer een hele belevenis, ja. Nou, Ja. dan komen we dadelijk echt toe te praten. Maar eerst even de vraag, hoe gaat het met Jim, Klaas? Jim Hel werd traind, heb ik begrepen. Hoe wie dat? Ja, machtig. Even lekker zield, even stofvrouw, skip like kleer. Stofvrouw. Ja. We hebben een dag voor de lockdown hier een kleer maken. En toen mocht niks meer. En dacht, nou, het zal wat afvallen, maar nee, helemaal niks. Ja, wie dat het idee? Zo van nou, een paar weken en dan geven we wel wat Ja, los. dan zullen wat afvallen net. Dus ik hou kleermaatje het skip en dan kunnen we dan los. En nou hebben we, kijk naar die versoepeling, hebben zield. Ja, En, lekker. Heerlijk, Ja? als van ouds. Als van ouds. Ja, ploeg is net verloren, dus iedereen die gaat op zijn plakje zitten en het draait voor het dagelijks weer. Oké. Nog een beetje roestig, maar Ja. in de fijn Maar je hoeft net echt meer op elkaar afstemd te rijden. Hoest haast niks te zeggen. Het gaat vanzelf en heerlijk. Dus mij moet wel beginnen. Ja. Nou, in september, dan meester voor knallen. Ja. Allard, ja, hoe lang ben je al net meer actief in het scootjeszeilen eigenlijk? Gewoon heel kort. Ja. Ik ben dan krijgen hier of van de ben ophouden. Hoe meer zien je niet, denk ik. Waarom houden ze het op eigenlijk? Nou, ik vond het prachtig. Maar het is natuurlijk wel een heel gebeuren. Hè? De hele Simmerbond. En dat wie een van de grootste redenen dat ik het wel een beetje hanteer. Ja. Elke keer te hetzelfde. volle beslag op je leven. Ja, van mij wel, ja. Ja. Want hoe lang heeft zield in totaal bij de, Bij de IFKS en de SKS? SKS? Nou, bij de IFK's hebben we wel vrij lang mee gediend. Maar toen gingen we ons vestigheden en alles. Toen was mijn dochter naar thuis, dus een zesde bond en weet ik het al heel wat. Maar toen met de SK's dan dan ben er een hele soort andere dingen in het leven. En we hebben prachtige tijden gehad. Maar op een gegeven moment, ik meende dan dat je nou schipper binnen en de sponsorclub binnen. Dan moest je wezen, dan daar wezen. Nou, dan meende ik dat ik er altijd bij wezen moest. Nou, dat was wel behoorlijk bond. Ja. En dat is voor mij net zo grappig. Ja. Ik ben net een die gauw... Kwamen er klachten van thuis? Nee. Dat niet. Het wie die eigen keuze om te zeggen Ja, van ja, nou, ik wil ja, nog wat horen. ja. Klaas, hoe je dat bij eigenlijk? Want ja, dan ben ik skipper en dan moest ik dat team loeken. Dan moest misschien ik wel met sponsoren praten. Ja, wat alle zei, soort verplichtingen. Ik vind het... ik zit wat in een fase. Ik vind het net erg. Ik begin ervoor en we willen het eigenlijk wel beleven. Ja. Maar misschien wat verder binnen in de tijd, dat ik wel zo Als wat nadenk. ouder bist, zeg Ja, maar. ja. Maar nou, want dan heb ik nog een drukke baan. ja, zeker. Ja. Hè? Ja. Hypotheken Ja. verkeep je. Ja, zeker, ja. En ik heb begrepen dat dat nogal een tombola is op dit moment. Dus ik heel druk. Ja. Kijk Hoe eens. maak je dan de keuze in carrière maatje bij het scootjeszeilen en in die duistere leven? Ja, de kerst het wel wat, ja. Soms gaat het wel samen en soms wat minder. En waar gaat de keuze dan in? Uiteindelijk, met zielen verzinnen is die wel net. Nee. Dus uiteindelijk is het werk het belangrijkste. Komt dan wel eens in dilemma's te staan, voor dilemma's te staan? Jawel, ja. We redden ze er nog wel mooi. Maar als dat net meer wil, die balans, ja, dan moet je keuzes maken. Ja, het kniept wel eens even.
Ja. Ja. Maar we kennen dat heel lang nog rekken en vooruit komen. Ja. En er is nog helemaal geen sprake van dat het elkaar biedt. Maar we kunnen dus nou prima redden. Prima redden. Ja. De vertelde eens voor de uitsturing nog van... wij hebben hier naar dat museum een katoenen zeil gebracht. Ja. Het is hier een liedje, hè? Ja. Ja. Maar het is hier machtig mooi hoe dit hier omgeleid is. En wat nog wat spul je. Ja, mooi hè, die historie van het hartstikke scootjescircus. grappig. Wat Aren toen een beetje opzetten net. En ik heb er respect voor je. Ja, leidt ik wat van die hier? Oh, vast wel. Ja? Ja, ik zou het net meer weten, maar Aren zei toen destijds een hele soort. En dus toen er is vers voor spul in de Ja, ja, het is van belang hè, dat de historie verteld wordt. Ja. Ben je zelf geïnteresseerd in de geschiedenis van het scootjescircus? Kist alle feiten, zeg maar? En wel een hele hoop, maar net alle details. Maar in een grote lijn ben ik wel aardig redelijk op hechten. Ja. Alle iertalen en nou ja, dat weet ik dan maar net. Nou. Maar Jules Paak heeft ook wel een soort verteld. Paak Jappie, Visser. Die machtige verhalen. Ja. En ik de discussies waar ik wel zield heb. Bij de Brouwers en bij de Vermeuls. Al die verhalen van Jattiers. Die heeft wel opzoekt, zeg maar. Ja. 1998, daar geven we nou voor om. Dat katoenen zeil, dat hij hem hier hinnebracht. Want op een gegeven moment kwam er een verhoring van zeilen. Het ging van katoen naar dakron. Ik ben Age Veldboom en ik ben hier rondleider op het Scootjesmuseum in Jennewaard. Al meer dan 100 jaar lang hier in die scootjes altijd met katoenzeil ontvaren geweest. Want weer net oors. Maar dat die scootjeszeilen groter worden, wordt het ook moeilijker om goede katoenzeilen te maken. En wat het belangrijkste weer, er weer geen goed katoen meer te krijgen. Net in Egypte, net in India. En het product wat je dan wel kwam op een rollen, daar weer de zeilmakers weer er net blij mee. Molenaar die wil al helemaal geen katoenen zeil meer maken. En Jan de Boer die woert nog wel, maar die zei ik kan net garant staan voor de kwaliteit. Want het rekt en het is geen goed katoen meer. En Zadwande is toen die oergang kwam van katoen naar dakron. Ja, dit is katoen, dit is ik katoen. Dit is dakron. Nou, dan kerst het wel jaren het verschil. En dit is nog een vrij soepel dakron. Maar de huidige scootjeszeilen, die binnen al van dat knetterdoek. Jongen, dat is zo stevig, zo hard. Dat stiert al in de vorm. Als het schip hoe staat hier, dan juist ik kadoen. En dan valt er weer in de nieuwe vorm dat er mooi onder windschielen kan. Want een zeil moet bolling hebben. En in dit dikke, sterke doek bloedt de bolling beter zitten. De skippers die wieren al lang blied dat ze van het oude katoen nou wieren. Want vooral als het weer draait is het hartstikke zwier. Het is net te huffen. En het moet taand worden. En ja, ze wieren blied dat ze met dakron varen mochten. En wanneer is die oorgang toch terug hier? 98, op dat moment is ik het Scootjesmuseum oprichten. En toen kregen wij hier het eerste katoenzeil ombeen van alsjeblieft, je krijgt katoen nou in het museum, want we hoeven er toch net meer mee te varen. Ik ben Jaap Jongsma, ik ben oorspronkelijk Lemster. Wij meisje hier zeilen in Grauw bij Molenaar. En dat doen we al heel lang, dus we hebben een mooi beroep. Wij werken natuurlijk al heel lang met dakron. Ik verhoor het type skippen. Dus het wie voor u net een hele grote stap om van katoen naar dakron te gaan. Wij zeggen dat wel eens een voordeel. Het had ik weer een andere manier om het te produceren. Er zit wat meer tijd in eigenlijk nog om het klaar te maken dan katoen. Want dat kost gewoon op machine blijft hinnen. En dat werd een bultje. En op een gegeven moment werd het bultje groter en dan werd het vanzelf een zeil. En dit is even anders. Zie je 11 varen nou met het molentje in de hal zoeken. En daar ben ik blij mee. Je bent momenteel bezig om het zeil van Langwaard. Ben we een kleermeidje is aan het verlicht daar. En nou ja, het is al door de coronaperikelen al wat langer duren dan we normaal gepland hadden. Maar deze laatste in de reisje dit jaar en dan
hopen we dat ze ermee varen kunnen haast. Ja, knetterdoek, Klaas. Doe bist net oors wend. Nee, klopt. Heeft nog wel mijn katoen zeild ooit? Nee, eigenlijk net. Nee, ik lees een artikel, dat is die opa mist de geur van katoen. Hoe zit dat? Dat wist ook net, hè? Maar, Ja, hoe bedoel je dat? nou, de geur van dat katoen, dat toch wel wat hier ik. En dat Ja. nou dat dakron... Ja, nou, ik hier er niks mee. Nee? Nee, ik weet nog wel dat we wel eens een keer zield hebben en dat het eerst rein en letter op de zinnen begon te schieten. Ik geloof dat het op jouw scootje weer het al in het jerk staat, daar een skipper op weer. Nou, dan zie je dat zou dan eerst gewoon helemaal uitrekken en op een gegeven moment geen gang meer. Nou, dan kun je alles wat bedenken als ploeg, dus het lekker hutzielen was, maar dan best het sa. Mooi andere dingen die Ja. ik keer bezig. Dat, Het weer verademing, die het weer- dakron. ik vond het een verademing. Ja. Ja. Bist je een sleutelaar, een scootje, Klaas? Ja, heel graag. En hoe mag ik me dat voorstellen? Ja, dan pakst het boek en houdt alles bij. En dan dit nou eens proberen. En die masters wat terug erop of meer achterover. En dit wat losser. Wat Rekken niet? strakker. Ja, het is net exact rekken, maar een stukje gevoel. En ja, ik lees soms een boekje hoe trainen we. En dat doet dan in die uppie, of doet dat mijn oren? Nou, ik hoe lees dat wel, maar bemanningsleden. Maar ik heb mijn oomkes, die vreek ik wel eens van nou, dit verneem ik. En dan zeg ik het er ongeveer op. Wat vies je ervan? Ja, Nou, ja. ja. En dan, meestal doe ik dat met douwen. En dan krijg Mijn je douwe. douwsnits. Ja, oké. En dan krijg je even wat teruggespraken. Ja. En, Dat is nou, altijd een pion van hoe krijg ik het beter. Ja. Wie stoor ik dan hier in Allard? Ja, altijd wel in overleg, maar mijn meesken die... Ja, maar altijd van het kind beter, het Ja, mattenhoors, altijd het ermee stiet net bezig. goed. Ja, ik ben er altijd mee bezig. Ja. Wie eigenlijk mijn manco was een beetje te volle. Omdat, Nou, vooral onder het varen nog, dat moet even, hè. Eigenlijk als het één keer de zielt, focus dan moest net. eigenlijk, dan moest alleen nog maar sturen, zeg maar. Ja, En dan moet ja. iedereen zijn plakje weten. En net moest net meer letten op dingen die er mooi Ja. niks binnen wie het oren wammelt. ja, focus. Dat is, ik wil even waarom maar daar naar het hier 2000, toen was het skipper op het Jervin. Ja. En ik weet wel dat de snitser maar en alles sidderen, want daar wie al het super daar. Nou, het wie wel toch wel spektakel, of net? Heeft dat zelf, zei ik, ervaren Nou, als nijkommer? nou, nee. Zou wij even waarom na een moment? Ja, dat is best. We beginnen even zien. Ik ben best lelijk, ja. Ja. Nou, eigenlijk een beetje teleurgesteld, ja. Ja. Het mes op het, in de bek of het mes op Nou, ik het weet dek? niet meer krijg waarschijnlijk. Ik geloof het van die man, het mes aan dek. Ik bedoel, wij weten nou hoe we dus reageren moeten. Dus ik kwam maar zeggen, de uitdelingen zal ik wel komen. Ik bedoel, wij ben ik vaker nog achter gewoon langs ging en dat is een beetje clementie dorst en nou, dat is dus oer. Ja, duidelijke taal van Allard Sieperdij bij zijn debuut in de SKS. Ja. Kun je dat nog herinneren, dit? Ja, ik nou ook dat jury. Dan, Ja, weet ja, ik wat het wie er wel een aan beetje. gaan? Ja, die situatie precies weet ik niet meer. Nee, Het is maar gewoon een opstapeling Geen van feiten. clementie hè. meer. Nee, dat is ja, als je op een gegeven moment, dat vond ik een beetje, als je dus als nijkomer tussen haakjes te goed zielst, wat we toen in het begin een beetje dingen. Ja, dan krijg je klapjes, hè? Ja. Achteraan sluiten voorlopig. Oh ja, je moet even de rangorde in de gaten Ja, houden. ja. Ah, is dat echt zo? Nou, vind ik wel. Wat het beste is het beste, toch? Ja, Dat moest voelst ook. ook. Ja. Ja. Nou ja, maar goed, dat is mijn visie erop. Dat Ja, dat nog ja. altijd wel Ja. een beetje Dus, zat redden is. ja. Hoe is dat nou dan, Klaas? Moet je plak een beetje wiet in de vloot? Ja, nee, net diplomatiek. Vertel hoe het is. Ja, het is een spel, geven en nemen. Ja. En Oh, ja? toch wel een beetje. Ja, die koppen die krijgen alle jaren krijgen dezelfde koppen bij Faddy. Dus, of skippen. Oké. En ja, sommigen die schreeuwen alles op. Maar daar ben ik bij, die schreeuwen het net op. Wat schreeuwen die ik op? chargeer het een beetje. Ja, Ja. maar wat schreeuwen die op dan? Nou, toen Toen gebeurde die dat en dat explodeerde? toen net. En nou ja, nou zie ik die even weer omkrijgen. Bij wijze van. Dat gebeurt nog telkens minder. Dat wie, Is dat in maar die alle jongen- ziet het wie dat heel bot Ja, zijn. weer het bot. Maar dat is nou een stuk minder. Maar soms gebeurt het nog wel eens. Ik zou zeggen, mijn bek valt hier, maar mijn moeder valt hier meer van. Dus dat wordt gewoon onthouden. Nou, ik overdreeuw het nou een beetje, hè. Hoe Maar, drieuwt hij het? Nee. Nee, ik zei wie het.
Nou, Ja, zo zo wie wie het. het toen. Zo wie het echt Ja. toen, sowieso. En daar koe ik me dus mateloos aan ergeren. Ja. Daarom vind ik het bijvoorbeeld heel leuk dat er nou bij een IFK's een objectief iemand is. Die Een gewoon jury. in een bootje vaart Ja. en die gewoon zegt van nou, wat wij dan hutzielen. Ja. En dan ben je het hutzielen. Ja. En is er fout? Nou, dan is fout. Je even een rondje draaien en weer aansluiten. Maar ik begreep van die Klaas dat de nieuwe generatie dat dan toch wel oors wordt, steeds maar. Ja, fout is fout. En dat zegt Aaron en Erik. We hebben nog nooit zoveel protesten gehad. Nee. En nou, dat komt er eraf. Van, ja, nee, Ja. ik ken het. Is het dan slagering. professioneler? Hoe ze het zou benemen? Ja, het wordt meer op een streep staan. Ja, Sportiever. sportiever. Ja, de sport komt volle meer boven de jongen. Oké, en is het daarmee dan ik iepener? Iepener, hoe bedoel je? Nou ja, dat van mekaar kennen en mekaar gunnen en mekaar net gunnen? Nou, bloed altijd in elke zielerij of sport bloed dat. Ja. Altijd. Maar ja, als je altijd maar neemt en nooit eens een keer wat waarom joust, ja, dan ben je een keer klein maar. Ja, ja. Ja. Nou, ik ben benieuwd hoe zo dat in de Valkdien heeft, Klaas. Oh, ja. Ja, want die strijd wie ik volleindig op de Pikmar bij Grauw. Waarin stadig gewoon naar de eind, hè? Skippers, vakkenisten, we behandelen de uitslagen per wedstrijd nog even. Dan hebben we Grauw 2 en de halve maan 0,9. De halve maan een mooie van de wien, je ging naar de boei, helemaal aan je stil. En 18 man kan voor mij de hele vloot, die kreeg wien. Rustig blijven stil zitten. En maar hopen dat ze de correct op die terug krijgt. De eerste vrouw aan het helm houdt in de SKS, is dat nog een keer wat? Nou, misschien wel. We hebben al zo'n volle traditie te brutsen, dus en dan hier een extra, dat maakt het ook net zo vol uit, dacht ik. Ja, de koers die het ophelje, of net, Klaas? Ja, dat is niet machtig. Even Ja. lekker hutzielen. Ja. En maar mijn vrouw, alle skippers moesten mijn vrouw zielen. Hartstikke leuk. Hoe komt dat? Goed. Met de vrouw? Zielt Goed. vaker met haar? Heel weinig momenteel. Oké. Voor Maar hen. daarvoor... Hebben het wel eens die, maar net vaak. Maar ze is heel fanatiek. Dus dan pakt ze het heel snel op. Ja, maar die skietenis leidt ik wel echt in de Iepenboten, toch? Dat Ja. is echt een wedstrijdzieler. Ja. Ja. ja, Als nog Jip in het just. Wat is lekkerder? Skutjes ziel. Oh ja? Ja. En waarom? Ja, daar komen we bij. Ja. Daar zit je het. Ja, daar zit dus het. Ja. En dat is dus DNA. En ja, daar komen we bij. Dus Ja. dat zit zat Jip. En hij staat als jong jonkje dan al in de holle? Ja, verduidelijk. Waar vertelde hij dat van? Nou, Klaas. Dat kan ik zelf mooi. Ja? Ja, dat is Wat het zei juiste Ik verhaal. wil scootjeszieler worden. Ik hier als lied jonkje hier kan in mijn optimiste zielteken van het skutje. Oh, geweldig. Toen, daar is het al begonnen. Ja. Ja. Oh, Ja. mooi. En dan heel lang als bemanningslid. Ja, En dan ik nog de jongste skipper eer. Geef het er maar vanuit. voor mij wel. Ja. Ja. Oeh. Ja. Hoe doet dat met bemanning eigenlijk, die het volle order is? Ja, gewoon. De best gelijk op het skutje. Maak het uit wat die leeftijd is en in de achtergrond. Dat is het mooie van dat skutje. Ze vertrouwen die Ja. volledig. Ik, ja. Ja. Hoe Ja. is dat bij jou, Allard? Wat voor type skipper wie is dat? Hoe stuurde je die bemanning aan? Ja, wel in overleg natuurlijk. Maar als het Xavier is, dan... en nou dat van je. En net een beetje de kap heen gelit of zo. Nee, Dan, nee. daar heb ik vierste van Maar het is ik het een doe. razer? Of, Nee, dat net. nee? Nee. Ik denk als hij iets goed van elkaar heeft, dan wordt er, goed net wordt er niks uit. Nee. Dan heeft het goed. Als minstens te razen net als kel, ja, dan Ja. wordt mijn zin sinds iets net goed. Nou ja, Willem Zwaga zei dat van de week. Van nou, ik ben wel een razer en een ropper aan boord. Hoe is dat bij jou? Ropste wel, raast? Soms. Even incidenteel. De Liekesa Ja, beskierden. Ja, nou ja, klopt, denk ik. Maar dan komt dat in die zielerij komt in ware echte aard naar boven. En hoe is die aard? Nou, bliksem ze fanatiek. Ja. Ja, er bovenop. Ja. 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 En, Ja, dat doe je al. Dan scoort, maar een mot naar krijgen. Dat is gewoon ook gewoon en kleren. Maar net echt geen skelderij, absoluut niet. nee. Nee. Dat is... En hoe zit het met je winnersmentaliteit? Wie is er altijd van, en ik mat en ik zal winnen? Ik al ziet het er net in. Ja, nou ja, worst zo goed mogelijk presteren.
Ja. Simpel zat. Ten koste van Nou, ten koste van, maar ik wil me zitten in mijn risico's nemen. Wel risico's nemen. Als je op een gegeven moment denkt van nou, ja, als het een beetje voor een jongen bent en dan kan je wat verdediging varen, ja, dan neem je risico's. Maar als je denkt, verdediging, dan even niet en slaag je dit of dat en dan misschien dat we het redden, Ja. op kleren, dan, Ja. dan neemt het risico. Hoe zit het met die, Klaas? Maar die winnersmentaliteit. Altijd fanatiek en winnen willen. En dan op de hele mannenzielen. Kampioenskippen? Ja, Zit het erin? dat zit erin. Ooit? Ja, zeker. Ja. Hoe krijg je dat van elkaar? Ja, er moest een goed team hebben. Er moest heel goed op een spelen wezen. Het skip met goed wezen. Het is goed. Het materiaal met top wezen. Is ik goed. Ja, en nou de oerenmatje met een ploeg die er wat langer tijd op zit. Ja, Dan krijg je- trainen. Hoe vaak trainen je hem? Normaal trainen wij 1 keer in de week. En nou, de SKS daar is het wel 2 keer. Een wedstrijd en een training. En ja, dan hoort het ook goed in balans. Ja, en hoe het best bijvoorbeeld in het matchen van keuzes als er iemand in je team eigenlijk net goed genoeg is. Ja, als ze echt buiten de boot vallen, dan vernemen ze dat Het zelf wil ook zien wel. van boord, of net van boord zetten, maar uit het team zetten. Jawel, dat we direct in het vaste seizoen al. Dan hebben we een aan boord en nou, die accorderen net helemaal. En het team vrij vlot. Iedereen, hij zelf hier dat ik in de gaten. Dus hebben we gewoon zo, nou ja, ik kan beter maar ophouden, want dat is voor iedereen Want wat aan. alles voor die oerwinning. Ja, Ja. En wanneer wist ook kampioen? ben kwaad. Bin kwaad. Nou, dit hier net in elk geval. Allard, denk je dat het erin zit bij hem? Ja, ik hoop het wel. Ik vind dat er hartstikke goed presteert. En als het spul maar goed van elkaar is. En er ben natuurlijk, en het bloedt altijd, in de skip als te horen, dat bloedt altijd een vraagteken natuurlijk wat het beste is. Maar ik vind dat zij het geweldig doen, ja. Dan gaan wij voor 2021, Klaas. Daar gaan we voor. Zij is het. Tegen dank, heren, dat je me komen wonen. Morgen dan ben we de verzels weer met het Scootjesjournaal. Maar alle uitsturingen eindigen we met een ode. En hier komt die van Marije Roda. Neet zonder dij. Juster, wie is mij sarre willig? Oer alle bogen joegt die zelfs. Wilst oren om die hinnen spoeken, zocht u zeil dien poesters. Broesden wij om de bopperste boei, bleunen in alle rakken de baas. Ik vergeet het squorren on het helmhout. Doen ze, maar de scoorteman op het achterdek. Heeg in top, wapperen us vlaggen, dij tutsjend in de loft. Wie dat net genoeg? Joet, bis zat twerg. List mij vlaagje heine. Juist het 5 minuten skot. Ik lis volslijn vadeer. Do wabberest een eindje verder oer de mar. Oren kroepen die op een side. Slagst op mij, geen acht. De man maait geweest die het kleer. De straat is mij droeg. Ik tril je als een rusk. Wij helje het lang en de lange net. Jou mij nou een aaier om ree te gaan. Eén zegentje geen wonders dwan.